is het pensioen geregeld als je uit elkaar gaat? Als je gaat trouwen zit je op een roze wolk en denk je waarschijnlijk niet aan de mogelijkheid dat het ooit niet meer goed gaat en je gaat scheiden. Als je gaat scheiden, maar ook als je uit elkaar gaat bij een geregistreerd partnerschap, moet er een hoop worden geregeld. Ook voor je pensioen. In deze video vertellen we hoe pensioen kan worden verdeeld als je uit elkaar gaat en hoe je dat op een goede manier kunt regelen. Wat er standaard gebeurt met het pensioen als je uit elkaar gaat is vastgelegd in de wet. Voor de verdeling van pensioen is er wettelijk geen onderscheid tussen een huwelijk en een geregistreerd partnerschap. Maar je kunt samen met je ex-partner ook zelf afspreken hoe je het pensioen wilt verdelen. Let op, bij samenwoners zijn er geen wettelijke regels voor het verdelen van ouderdomspensioen. Mogelijk heb je hierover wel wat vastgelegd in een samenlevingscontract. Welke keuzes heb je bij een huwelijk of geregistreerd partnerschap? Om dit duidelijk te maken kijken we naar Peter en Anna die getrouwd waren. Peter en Anna hebben allebei gewerkt en ouderdomspensioen opgebouwd tijdens een huwelijk. We gaan in dit voorbeeld uit van het opgebouwde pensioen van Peter. Voor het pensioen van Anna werkt de verdeling daarvan op dezelfde manier. Anna heeft bij de scheiding standaard recht op de helft van het ouderdomspensioen van Peter dat hij tijdens een huwelijk heeft opgebouwd. En op het volledige partnerpensioen dat Peter mogelijk heeft opgebouwd. Is het partnerpensioen bij Peter geregeld met een verzekering en geen opgebouwd bedrag, oftewel een partnerpensioen op risicobasis, dan bestaat het te verdelen pensioen alleen uit ouderdomspensioen. Er zijn verschillende mogelijkheden voor de verdeling van het pensioen. Je verdeelt het ouderdomspensioen, maar blijft daarbij nog wel verbonden aan elkaar en dus afhankelijk van wat er in de situatie van de ex-partner gebeurt. Dit noemen we verevening. Of je verdeelt het ouderdoms- en partnerpensioen op zo'n manier dat je echt los van elkaar komt en niet meer afhankelijk bent van elkaar. Dit noemen we conversie. Verevening werkt als volgt. Het ouderdomspensioen dat Peter heeft opgebouwd in de periode dat hij getrouwd was met Anna wordt standaard verdeeld tussen hem en Anna. Ze krijgen ieder de helft. Vanaf het moment dat Peter het pensioen laat starten, ontvangt Anna haar helft van het ouderdomspensioen van Peter. Als Anna overlijdt voor de pensioendatum gaat het ouderdomspensioen weer terug naar Peter. Hij ontvangt dan zowel zijn deel als het deel van Anna. Overlijdt Peter eerder dan Anna, zowel voor als na zijn pensioendatum, dan heeft zij vanaf dat moment geen recht meer op ouderdomspensioen. In plaats daarvan ontvangt zij partnerpensioen als dat was opgebouwd tot het moment van scheiden. Conversie werkt als volgt. Het ouderdomspensioen dat Peter heeft opgebouwd in de periode dat hij getrouwd was met Anna, wordt verdeeld en samen met het eventuele partnerpensioen omgezet in een eigen recht op ouderdomspensioen voor Anna. Anna krijgt dit pensioen vanaf de datum dat zij zelf met pensioen gaat. In dat geval wordt het pensioen dus verdeeld in twee eigen pensioenen. Peter en Anna zijn niet meer afhankelijk van elkaar. Overlijdt Anna eerder dan Peter, dan vervalt haar pensioen. Als Peter eerder overlijdt, dan heeft dat geen gevolgen voor Anna. Het pensioen dat Anna ontvangt is haar eigen pensioen en dit stopt pas als zij zelf overlijdt. Peter en Anna kunnen ook andere afspraken maken, bijvoorbeeld een andere verdeling afspreken van het door Peter opgebouwde ouderdomspensioen. Of Anna kan volledig of gedeeltelijk afzien van het ouderdomspensioen van Peter. Dit kan zowel bij verevening als bij conversie. Anna en Peter kunnen ook andere afspraken maken over het partnerpensioen. Anna kan er bijvoorbeeld voor kiezen om van dit partnerpensioen af te zien. Hebben Peter en Anna andere afspraken gemaakt? Dan moeten deze zijn vastgelegd in de huwelijkse voorwaarden of het echtscheidingsconvenant. Of in geval van een geregistreerd partnerschap in de afspraken die daarbij zijn vastgelegd. Wat voor afspraken je ook maakt, zorg ervoor dat je de gemaakte afspraken op tijd doorgeeft aan alle pensioenuitvoerders. Doe dit in ieder geval binnen 2 jaar nadat je officieel uit elkaar bent gegaan. Op deze manier ben je er zeker van dat de pensioenuitvoerder de afspraken ook uitvoert op de manier zoals dat is afgesproken. Informeer je de pensioenuitvoerders niet op tijd, dan loop je het risico dat je de afspraken na pensionering zelf moet uitvoeren. Je moet dan dus zelf zorgen dat het pensioen aan de ex-partner wordt betaald of dat je het ontvangt. Op het moment van scheiden is het ook zinvol om te kijken of je hierdoor verzekeringen moet aanpassen of stopzetten. Denk daarbij aan het wijzigen van de begunstigde bij een lijfrente of het stopzetten van een vrijwillige verzekering.